zeker. Dan heb je ook de koffie. Dat is ook sterk. Kijk, de buiten tussen stoppen ze hier. Waarom stappen jullie nou hier weg? Nou, wij hadden, ik weet niet of er in mijn toes is. Het ziet er nog uit van nee. Nee, is niet. Oh, Waarom dat in een boordrestaurant? nou niet zozeer de boert, maar de naam van de boert. Dat weet ik ook niet. Nee, voort er niet meer volgens mij. Staat er al 2 jaar. Is het er een den heer rare namen verzint? Of, Nee, ik denk een keer op de kop getikt. Want die had ooit boten gemaakt en toen is hij hier komen staan. Die staat er al 2 jaar, denk ik. Want ik vraag wel eens, oh nee, maar laat maar staan. Waarom, dat weet ik niet. ja, Ik ging ook naar Harry toe, naar de Japanse tuin. maar dat wisten de jongens nog niet. Nee, ik vond dat als verrassing voor de jongens. Inderdaad, daarachter wordt die mevrouw nou lap. Ik meen rechts hem dan ook, hè? Ja. Want om even aan de mensen uit hoe lang is het geleden dat we met elkaar gesproken hebben? Dat was uitzending 1999. Stom dat ik dat weet. Oh, ja, we hebben nou binnenkort 1500. Want kijk, ja, 999. Ja. Maar dat weet ik, want even later kwam de 1000ste. En toen op een gegeven moment, nee god, ik was als een 1000ste. Dat is makkelijk onthouden, 999. Dus mensen vragen nog mij, want ik kwam. Hoe lang was het? 3 weken, Rietje Smets, ja. Die had vroeger hier gewoond, in mijn oude buurmeid, die zie ik nooit. Ik kom hier gaan bij Jan Lenders. Godverdomme Geert. Ik heb toch gelachen, zei op televisie. Wat met oor op televisie? Ja, zei ze, we hadden een familiedag. Ik zei, hebben jullie dat gezien? En we allemaal gekeken, ze heeft de tablet en hebben krom gelegd van het lachen. Wat was dat mooi, zei ze. Dan zie je weer een oude buurjongen die lult en die doet, zei ze. En ik vond dat geweldig. Ik zei, Dus het had ook wel wat opgeleverd? ja, goede reacties, Kel. De gekste mij. Want je komt er, wat was dat toch? Mijn vrouw werkte nou, die kende wel dat. Ja. En zei ze, we hebben een oude man, dat was in Brabant. Volgens mij in Boksmeer kwam die ergens. En die zei, god, je ziet Nali, ja, dit en dat. Van Geert, we hebben dat gezien. Oh, een oud collega van mij was daar, die had ze getroffen. Ook al 5, 6 jaar niet meer gezien. Godverdomme, ze kwam in één keer Geert op televisie. Dat was mooi, zei ze. Dat was geweldig. Geert, Ja, nee, ik heb goede reacties gehad. Geert, nou heeft al 3 keer godverdomme gezegd. In de Ik uitzending. vloek Dan altijd. moeten we gaan oppassen. En helemaal knip Want, niet. nee, precies. Nee, je mag het niet zeggen hoor. Nee. Dat zit niet in. Potverdorie, hé. Dat zit niet in. Schakel direct over. Dat zit niet in ding. Dat is ook sterk. Ik heb voor een half uur terug nog gekeken. Naar een uitzending kwam ik in een boerderij, 14, 15 man met collega's en een kasteelheer zogenaamd boerderij van een oorlog. Was dat van zondag de uitzending? Dat kan. Vrijdag. Het was een Ja, ik boerderij. Die had allemaal van de oorlog kleren en dit en dat. En dan had hij een expositie. Ja. Tot december. Dat is een heethuizen geweest. Ja, heet ze. Een pop-up museum. Dat was het juist. En dan heb ik net voor een half uur nu een keer terug gekeken. Ik heb brood gegeten, nog kijk eens nog eens gauw terug. Want ik neem ze allemaal op. Ik neem alles op van jullie. Echt hoor? Ja, en ook dan niet, je kunt niet altijd kijken, hè, niet altijd. En dan kijk ik eens een programma terug. En ik dacht, dat heb ik nog niet gezien. Maar dat vond ik wel mooi van de oorlog, interesseert me ook wel. Want we hebben hier alles in Groesbeek gevolgd. De luchtlandingen en zo, zijn we geweest. Dat is ook mooi was dat. Dat is nou weer allemaal super actueel, hè? Want we zien in de luchtlandingen geweest. Daags erop zaten ze op Klein-Amerika. Daar hadden ze een heel tentenkamp opgebouwd. En, Wat is Klein-Amerika? dat is hier in Groesbeek. Dat noemen ze Klein-Amerika. Want daar staat ik een modelvliegtuig van die glijders. Ja. Die hebben ze nou gebouwd. Ja, want hier zien ze toch nog met keiveel parachutisten. Ja, hier zijn, dagenlang hebben we hier Ja. allemaal vliegtuigen over. Dus ik ben dan best kijken. In Klein-Amerika was een... het waren allemaal met voertuigen van Amerikanen en Engelse voertuigen. Operation Market Garden. Die hebben daar over rondgereden en daar hebben we zien best een keer, Nali en ik. En toen hebben we een boek gekocht over de, hoe noemen ze dat, de loopgraven van vroeger. En de noemen ze de Groesbeek Heights. En dat boek ben ik nog wat lezen. En toen zei Nali, god, die had er gewoond. Zei ze, god, als ik nou lees, hoeveel hebben er gelegen? Wieler, daar was mijn vrouw geboren. Ja, daar hebben we het toen nog even gehad. En van Hertus was de Wielerberg en daar lagen de Amerikanen en de Canadezen. En nou, toevallig zondag was mooi werk en dan gaan we doorheen. Dan moeten we niet meer komen, dat is afgezet.
En vroeger was er een padje, zei ze, tussen de weien, was een smal padje. En dan gingen ze zo het bos in. En dat mogen we nooit komen van onze pap, want er lag van alles. Mijnen en dit en rommel. Allemaal grijp wat nog niet afgegonnen wordt. God er niet heen, zei ze. Maar later, toen was onze zoons, die moesten er wel eens heen. Als we uitgingen, weet je wel. En die zeiden, god, dat was spannend. Gingen bij dat bos in met een broer van haar, die was jonger. En die hebben een geweer gevonden. Maar op een gegeven moment was zien dat er allemaal veel stokken waren, dat geweren zonder kolven. Die worden allemaal vergonnen. Maar die geweren, die gaan ze één meegenomen, heb ik later ook gezien. Die gaan ze verstopt, hebben ook niet van open. En ze zei, oh, een kogels, er lag van al, en munitiekisten. Geweldig. Ik zit dan nog weer zondag eens kijken. Maar die loopgraven kun je nog zien, en al die schuttersputjes, nog honderden. Toen is hij over de pikkeldraad gegaan. En dat padje is er niet meer. Maar ik had op Google Earth gekeken. Wat, dat wordt nou pas? Dat ging Zondag. Afgelopen zondag? Ja, en toen was een met Nelly samen? Met Nelly heb ik Google Earth gekeken. En die wei, in die wei kunnen we zien, is ooit vroeger een padje geweest. Ja, zei ze, dan liep ik als kind al die deur. Maar mijn vader, die zei later, god en boer, heeft dat padje, die heeft er pikkeldraad van gedaan, heeft er één wei van gemaakt. Maar dat mag niet, want dat is een padje, dat is al 100 jaar oud, heel smal padje. In Limburg zie je dat duk door de weiland. Had hij dichtgemaakt. Ik zei, maar ik gooi dat toch door. Zien we doorheen, over de pikkeldraad, ik erop kan staan, Nelly eroverheen. En dan hebben we daar rond liggen struinen. Niemand ziet het daar. Ja. Niks gevonden? Nee, dat ging ik ook niet ver, maar dat zal ik niet, want ik denk dat ze er wel duk missen. Met metaaldetectors en Ja. zo. Ja. Dat is een apparaat. Ja. Maar het was wel mooi, we hebben veel foto's genomen en het was prachtig. Dan zie je overal die gaten. Dus 75 jaar geleden en dan we hebben er mee gestaan en ik zei, kijk hier. Ik kan niet begrijpen hoor. Nee, maar dat ook, daar is hij altijd gewoond. Prachtig. En dat ze dan nog zo'n dinger Ja. te wijten komen ze over die eigen achtertuin. Ja, en nu las ik dan in het boek, we hebben, wie dat geschreven heeft, dat weet ik niet, hebben overal alles in kaart gebracht. Al die schuttersputjes, al die met kaartjes erbij. En die schrijven ook van, god, dat is eigenlijk het verloren daar. Waarom niet een mooi wandelpad te maken? En dan even zeggen, kijk eens, hier hebben ze gevochten voor onze vrijheid. Die hebben dat nou zondag bekeken. Ik zei, dat zou toch mooi zijn? Want Litter geweldig, hè, de Wielerbergen. Dan kijk je van de Duvelsberg zo op Beek en Wieler en Groesbeek. En Maar dat zat toch... strategisch punt was dat eigenlijk. Dus, ja, dat was mooi. zoeken ze de vijand van wie er aankomen. Eigenlijk wel, want Ja. je kunt er heel ver kijken hoor. Maar zal dat nemen ze al pakken door een... Ja, weet ik niet waarom dat is. Of moeten we dan weer 75 jaar wachten? Ja, dat maak ik weet niet meer met dan. Maar in ieder geval, ja, het was steeds minder. Je ziet nog dat het loopgraven zien en dat het schuttersputten zien, kleine en grote. En dan zie ik dat het lijst, nou weet dus wat die daar meegemaakt hebben. Er zijn nog hele grote bij. Ze moesten er altijd in blijven, slopen en alles deden ze daar. En toen hebben ze Groesbeek geplunderd, de huis, tapijten erin gelet en ja, van alles om hem een beetje comfortabel te maken. Het gestoffeerde schuttersputje. Eigenlijk wel, ja. Ja, dat noemden ze ook zo. Want sommigen hadden een luxe en sommigen iets minder. Maar ze moesten er volhouden, want het weer winter was. September, oktober, november, december. En als het koud is, wat doe je dan? Dan zoekt er wel iets van. Dus ze hebben de Groesbeek even geplunderd om dat door een beetje comfortabel te maken. Ze hadden geen stroom, maar sommigen hadden batterijen. Nou, toen dan tijd met een of ander iets grote batterij van auto's. En van alles ficuleerde je. Dat is interessant om te lezen. Dat vond ik even. En daarom wou je daar eens even gaan kijken. Daar. Hartstikke leuk. En Nelly? Nou, die is werken, hè. Oh, die is werken. Die moet kaas verdienen. Zo gaat dat hier. Ja, en je zit dan de hele dag met de neus tegen de raam Nou, gedrukt om niet- te kijken van... ja, nee, nee. Hij was wel snel geschoten. Maar, nou, dat was toevallig. Ik ging me scheren, van ons had ik er mooi opgestaan. Oh, En, dus dat druk om 3:30 's middags. Nee, maar dat kwam toevallig uit. Omdat ik nou, ik was hard in de tuin bij en het begon te regenen. En vanavond moet ik biljarten. En ik moet eten maken. Boerenkool heb ik klaarstaan. Oh, lekker. En aardappelen geschild. Want de piepers zien nog gejast. Piepers heb ik al Wat komt er bij? Balletje gehakt, rookworst? Nee, ik wou eigenlijk verse worst gaan halen, maar er lagen nog schnitzels, dus heb ik schnitzels eruit gehaald. Boerenkool Kan met wel, schnitzels. Dat kan. Ja. Jo. Ik had eigenlijk verse worst, lekkerder vind ik of iets, maar ja. Maar Met verse mok- worst met- bedoelt ze verse broeiworst van de slechte Verse vat. brooi was, ja. Maar het was het regende, ik dacht, dat ga je niet met de fiets. Maar dat doet zich allemaal even makkelijk. Ik doe koken. Potje koken, ja. Ja, nu zal bij halen. En
de bomen snoeien hebben we gedaan vorige week. Dus als Nelly straks toeschoot was van het zo. werken, dan stiest ik hier bij de garagedeur met de slippertjes. En, Ja, dan vang ik ze op en dan kan ze zitten en dan Ja. kunnen we eten hoor. Ja, die werd verwend. Ja, alhoewel verwend, die moet werken hoor. ja, dat is ook, verschil ja. moet er zien. Kijk, 's maandags waar ik zo uit en dan, maar ze werkt niet, maandag is ze vrij. Maandag is ze vrij, woensdag zit ze altijd vrij. En dan gaan Maar we weer wandelen. Wandelen. We waren net, ook hier in Middelaar, Ja, hoor. bij Verheijen, die met de Titanic in de vuurtuin. Oh ja, met Ja. Henk. Met Henk. Ja, Ja. uiteindelijk met dat pupke. Ja, met de pupke, Ja, ja. dat staat er nog niet lang. Nee, want er stond deuren erbij, zei je. Ja. Maar die vertelde me ook, als we het dan toch over de oorlog hebben, dat Middelaar op iets van 3 huis nog helemaal Ja. kapot geschoten is in Er is een niks, oorlog. niks meer vanaf. Helemaal niks meer. Helemaal niks. Want toevallig na die oude foto's op telefoon staan, omdat dat nou allemaal, waar we gisteren even, ook gisteren toevallig, kijk, de kerk hier, zei ze, er is niks van over. Een stukje weer de kerk, er stond nog één gedeelte. Ja, middel was alles weg. Want daar lagen de Duitsers en of de Engelsen, de Canadezen, Ja, lagen hier en aan de dat Maas. Ja, ja. En de Duitsers lagen hier in het bos. Dat was bij mij in de dorp ook, ja. En dat ganse dorp ging op een gegeven moment naar de kloot. Zien de Ja, mensen, die ook, hè. zien de, mensen de bos op een gegeven moment ook in Ja, ingevlucht. ja, hier hebben ze toen. Moesten ze evacueren. Hoor. Hé, maar wat denkt ze dat Nelly nou zit? Als komt die dadelijk oh. terugkomt en doe ze eens van... Denkt ze dat hij dat gelooft als ze zegt van... Dat ik, gelooft ze niet. ik zit voor de tweede keer Dat in geloof ze onderweg. niet. Dat geloof ze niet. Nee, we zien het nog wel. Want ik heb daar sticker van al op mijn caravan dus. Die is mee naar Duitsland geweest, dus ik maak ook nog een beetje reclame. Wel links Oh, dat is rechts, goed. wel. Kunnen we goed gebruiken. Nee, maar dat gelooft ze niet. Want dan zegt ze van, minder toch niet. Wie laat komt hij? 4 uur, half 4, 4 uur komt hij thuis. Nou, Tussen half 4 en 4. ja. Als we dan nu een tas koffie maken... Dat is niet verkeerd. Nee? Ja, dat mag. Ja, het is Ik een heb beetje pizza. te vroeg voor de boerenmoes, hè? En hij is natuurlijk negen nog niet zo zoet gehaald. Nee, maar dat kan ik nog wel regelen. Maar ik weet niet hoe lang dat je Maar dan moesten de boerenkool weer terugkomen halen. Ja, maar dat doe ik Dat dan nog weet ik wel. ook.